Het is woensdag 2 oktober, de dag dat er niet aan de hand is. Net in Eerstellingwerf na 2 moorden, 3 oervallen en wenning in Braken. Er worden alleen nog iets meer hennepkwekerijen oprollen in de conclusie. Er is ook niet aan de hand bij Caparis. Dat blijkt uit het tweede onderzoek naar belangenverstrengelingen. Maar ja, net elke nien hoe mooi werk je. En de tweet die het net verstuurd is. Goejoen, dit is Bient. Aast schoot ik aan Margreet de Graaf van Zwargbelang Friesland. Zij is een van uw verste gasten en met haar hebben we het over de zwarg. Waar in de Frieske zwarg verzinnen de tomme. En in uw riegen deze week dichters en de jest. En dichter Elmar Kuiper had het trouwens net zo op. Ja, dat was een hekel in november. Ja. Wat vind je het slimste erom dan? Nou, dat het haast niet meer jacht wordt. Soks neerwer in Nederland. Dat is de drijfveer van de boerenfamilie Lemmens uit Makkingeer. In juni komt haar zoon Mark te jaren maar nog 2 maanden om het lim in een dongsilo bij haar op het hiem. Wat voor lessen binnen leert hoe de gevaren van het werkje maar doen, maar vooral wat moet er veroorje in de regeljouwing. Verslagjouwer Harm Wijstra zocht de nabestaande nou 4 maanden na het drama op. En voor het eerst door ze wie het waardig gaat een verhaal hier bij u. Nou, hier was nog een klein jongetje. Nou, deze die is al heel bekend, die foto. Hij is op de plaats waar we nu staan is hij genomen. Mijn moeder was 50 jaar geworden. Toen hebben we met de jongen, of met mijn broertje en de vriendin een fotoshoot gegeven. En toen hebben we overleg gehad, moeten we dat in de studio doen of moeten we dat buiten doen. En we hebben ervoor gekozen om dat op de boerderij te doen. Want Mark's liefhebberij was koeien en mijn ouders zijn altijd boer geweest. Dus laten we dat hier op de boerderij doen. Mark was een rustige, vriendelijke jongen. Hij was heel graag op de boerderij. Echt een koeienman, maar hij had ook wel veel activiteiten. Zoals? Nou, hij was lid van de MOP. Die organiseert hier in Makkinga heel veel voor het dorp. Tentfeest en autocross en andere dingen. Hij voetbalde. Hij ging 1 keer per jaar skiën met een groep. En hij... Hij is die midden in het leven. Ja. Het is woensdag 19 juni, een broeierige dag. Op het hiem van de maatskip van de familie Lemmens is al hier activiteit. Een specialisaire bedrijf uit Abbegeer is bijgelijks dwaande met het skiermeidje van de dongsilo. Werk wat geregeld gebeuren moet. En toch zullen deze morgen een nachtmerrie afspelen. Hier stond die silo. En wanneer is die voorthellen? Die silo's 2 weken na het ongeval hebben ze die weggehaald. Waar ben ze? De sloper, zeg maar. Toen is die vrijgegeven door de politie en toen hebben ze hem gesloopt. Wij hadden er heel veel moeite mee om tegen dat ding aan te kijken. Wat is er misgegaan? Ik denk dat we dat geen een van allen weten. Er is om 6:30 zijn de mensen van Hera's hier begonnen. Die hebben het spul klaargezet, het water voor elkaar gemaakt. Om 7:30 zijn ze in de silo gegaan. Toen stond er nog 90 centimeter mest in de silo. En toen het ongeval zich voordeed, nog 10 centimeter. Nou, en 10 centimeter. En toen de brandweer de desbetreffende persoon van Hera's eruit haalde, had hij geen persluchtmasker meer op. Dus ik weet niet wat er voorgevallen is, of dat hij dat persluchtmasker afgezet heeft, of dat hij zijn eigen onwel gevoeld heeft, dat hij daarom het masker afgegooid heeft. Ik heb geen idee. Ik was op het werk in Dokkum bij Dijkstra Drijsma. Dus ik was wel een dik uur nodig voordat ik hier was. Hoe hast u het jaren gekregen? Ik had het via de WhatsApp gehoord en toen
heb ik mijn vader gebeld van wat is er aan de hand. En nou ja, iedereen begon help te roepen. En eerst was de tweede medewerker van Hera's in de silo gegaan. Die bleef ook help roepen. Toen is Giel, een medewerker van de Weper, erin gegaan. De derde man. Die nu eigenlijk voor een groot gedeelte wel opgeknapt is. Gelukkig daarvoor. En toen mijn zoon. En Hij is als laatste erin gegaan, Mark? Die is als laatste erin gegaan, ja. Waar wie Mark op dat moment dat het gebeurde? Hij was aan de andere kant van de stal aan het klinkers leggen met een hovenier, Lex Meijer. En door dat helpgroep is hij deze kant ingesneld. Met tweeën. Lex, Meijer en Mark. En Mark was de vlugste, dus die was als vierde erin gegaan. En Lex daar ook weer achteraan op de trap. En toen Lex de benen in de silo wou, toen kwam Mark alweer terug op de trap. Die had de 3 mensen omgedraaid die met een gezicht in de mest zaten. En is weer terug op de trap gegaan. En is halfweg de trap teruggevallen. En dat had je Lex zien? Dat had Lex gezien. En ja, die heeft er ook heel veel moeite mee gehad. Het eerste wat mij te binnen schoot was die silo. Ik had de dag van tevoren ook gevraagd van wat gaan ze dan doen met die silo en wie doet dat? En dat zou een bedrijf doen die erin gespecialiseerd was. En toen heb ik gevraagd hoe doen ze dat dan? Toen zei ze ja mam, dat doen ze met een persluchtmasker op hoor. Of ze zeggen wel van ja, daar is niks mis mee. Apart dan eigenlijk, wat je dan de dag van tevoren al die vragen al stelt had. Nou, er staat eigenlijk 1 of 2 keer per jaar in de krant dat er iets misgaat met mest. En daar laat ik eigenlijk altijd expres Uit. Met geweld tegen die silo aangereden. En, maar geen gat erin. Wel de halve silo in elkaar, maar geen gat. Ja, het is heel tijd paniek. Er wordt zo geschreeuwd dat de buurman, die ongeveer 150 meter hier vandaan woont, gewoon toe kwam snellen. Zo'n paniek is er dan. Maar je kunt niks. Je kunt gewoon helemaal niks. Alleen afwachten. En je zijn het worden in praktijk 10 minuten, maar van jouw gevoel? Duurt al 1,5 uur. Ja. Ik heb nu naar de rand gehoord van de brandweer dat ze 13 minuten over gedaan hebben om een gat in te krijgen. Nou ja, voor mij 1,5 uur. Er rennen nog onderzoeken van het Iepenbier Ministerie en de Onderzoeksraad voor Veiligheid om boppen wetter te krijgen wat er exact bad is in Makkingeer en waar mogelijk onsprakelijk is. De resultaten kunnen nog mannen op haar wachtje zitten. De familie nog volop in het rouwproces. Daarbij stiepen troch de hechte mienskip van Makkingeer wil de deer van zo'n Mark een plakje aan. En organiseert het joen in Donkerbroek een discussiegeerkomst bij experts en boeren uit de streek. Wij hebben gezegd, onze zoon zal de laatste moeten zijn. Dat is onze opdracht nu. Daar willen wij ons eigen voor inzetten. Het ongeluk is gebeurd en we kunnen er niks meer aan doen. Maar je begint allemaal, wie zijn schuld is het? Dat is het gedeeltelijk je eigen schuld of is het bedrijf zijn schuld? Of wie dan ook. Je probeert de schuldig aan te wijzen, maar eigenlijk heeft het helemaal geen zin. zijn laatste woorden waren tegen Lex van eruit. En eigenlijk zou ik het liefst hebben dat mensen ook echt
uit die silo's blijven. Dus dan moet je eigenlijk ook op een andere manier werken als er iets met die silo gebeurt. In Duitsland, in België, in Frankrijk geen dak verplicht voor rundveemest. Waarom in ons kleine Nederlandje wel? Als het in de 3 omringende landen, die denk ik misschien wel 30 keer groter zijn dan Nederland, niet hoeft. Wij moeten bij de politiek zijn om die silo's aangepast te krijgen. En ook heel die mestwetgeving. Er deugt gewoon heel weinig van. Ik mag niet zeggen misschien niks, want zoals het vroeger ging met ook eventueel de normen, dat gaat niet. Maar op dit moment zijn ze gruwelijk verkeerd bezig. Ik zeg het dak eraf, een bordes eraan, een takel met een lier erop, een elektrische lier, en eventueel een mangat erin. Dus dat ze in ieder geval dat gat niet meer in die silo hoeven te maken om die desbetreffende personen eruit te halen. Maar als die desbetreffende personen aangeleid zijn en je hebt daarboven een elektrisch liertje staan, dat je maar op een knopje hoeft te drukken, naar boven en buiten de silo naar beneden, dan denk ik dat we al een heel eind verder zijn. En Mark was in boer, dus ik denk dat hij het een heel goed initiatief vindt en ook sterk van ons. Dat wij ruimer denken, dat het niet een dossier wordt, maar dat mensen van Nederland en hopelijk daarbuiten, dat we die kunnen bereiken om tot een oplossing te komen. We hadden er eerst 120 en we zijn nu een beetje terug aan het boeren, zeg maar, naar 90. We doen nu 90 koeien melken, een stuk of 8, 9 staan er droog. En eigenlijk een beetje dat we toch een beetje af willen gaan bouwen. Want ja, Mark die zou het maatschap overnemen, hoe weer dat? Ja, wij hadden net 2 weken eerder besproken dat om de overname een beetje te regelen. En dat zou dan met een jaar of 2 gerealiseerd worden. Er Komt zo weg. is nou een streep terug in de kamer. Hij had er helemaal zin in. Ja. Ja. Hoe zeggen ze dus nou eigenlijk van het bedrijf komt aan te keer? Wij zoeken eerst een ander plekje voor onszelf en dan komt de boerderij te koop, ja. En vanaf 1 april 92 wonen we hier. Begonnen met een quotum van 347.000 liter. En nu hebben we zelf 8,5 ton en Mark zou eigenlijk 1 miljoen liter gaan leveren dit jaar. Dat was de bedoeling. En hij had nog steeds groeien. Van daaruit is ook deze stal gezet in 2010. Er kunnen 140 koeien in. Hoe moeilijk is het om daar afstand van te doen? Hij is nu 6 jaar was hij thuis. Hij heeft het bedrijf van 6 ton opgebouwd naar 1 miljoen liter. En dan als jongen van 26 jaar nu. 20 jaar van de has afgekomen. En dan in 6 jaar dit opgebouwd. Ik ben er trots op. Joen dus die verlochtingsbijeenkomst hoe de gevaren van het werkje maar dong. De bijeenkomst in Donkerbroek is dus op initiatief van de familie Lemmens. Zij ben de Joen ik bij en zal ik een van de sprekers wijzen. Moen meer erover op televisie in Joet en moen hier op de radio. Het is de mannen van het Frieske boek en het is Jest. Bient gaat deze week alle dagen op bezoek bij een dichter of een poëtische muzikant. We fluisteren je de dichter het woord Jest in teer en sjuggen dan wat we weerom krijgen. Joort biffen bij Elmar Kuper. Hij werkt het een dag in de week als psychiatrisch verpleger en in de rest van zijn leven is het dichter, performer en experimenteel filmer. Hij won 3 keer de Rele Jortsma-prijs. En wat zei hij als X is Jest? Dat het net oors wordt als ik om die ziek. Als de bladen onder een bjemmer risselen en een wolk een tel van de zinnenskoot. Dat ik zeeft van leefde blommen in den hier befrisselen en sis, ik had die voen. Het is een levensvers opdroegen aan een elk die leefde in hem had, om het samen te zeggen. Maar daar zit ik wel een rauw stukje in van mezelf. Dus, dat het net oors wordt als flinters, kniepeegje op apels en fieldliesters, dronken van de bijen, vlingen als de dee. Elke keer je zei dat die het wel eens een leefde gewoon
die het voorbij gaat. De pine zit hem net zozeer in de leefde, maar meer in het langsme daarna. En daar gaat eigenlijk het vers over, dus eigenlijk een Iers vers. Dat de toeken, keel en hut om maar heen houden. En dat de wien altijd een heerse spulbrekker is. En ik weet hoe ik deze jong werd als een blinde kerel ziekert om het laatste jacht. En ik zag van die hout. En mijn het heelal is. Daar te sterren, dravig, skine. Het is panterij en alles streamt in wezen, dus wat zit hij eigenlijk druk te maken om? Op een gegeven moment dat ego als het ware, dat wil dan altijd maar, dat is rappig naar meer, om soms te zeggen. Wil altijd meer. Dus ik krijg zo'n jonge vogels, een jonge proter die de bek hier squat en altijd maar meer eten hebben wil. En hij en men binnen de hele dag op paard om eten te jagen als het ware. Dat is eigenlijk wat het ego doet in de holle. Maar als ik volslijn lokkig weer, dan zoek denk ik net meer schroeven. Dus dan valt die noodzaak ik voor het om wat hij droot om dat nog op papier te zetten. Dan best gewoon en dan geniet het van het leven. Ja. En want ja, er was een hekel in november. Ja. Wat vind je het slimste eraan dan? Nou, dat het haast niet meer jacht wordt, hoe dat is. Dat het vaak van dat en de kleuren verdwijnen wat uit de loft. Het krijgt zo'n egaal grijze loft vaak. En fjouwer oor is haast zuster en ja. Nou ja, goed, het ene hier heb ik meer les van dan het andere hier, ja, moet ik eerlijk zeggen. Maar, Elmar zijn laatste bondel is alweer 3 jaar oud. Had er dan deze winter eigenlijk wel wat te doen? Nou, ik ben mijn toneelstuk dwaande voor Bujoch en een Nederlandstalige bondel. Maar die verschijnt pas op zijn gauwst juist oor hier. Ja. Morgen geven we trouw met ons riegen over de jest. Dan ben we bij Geert van der Velde. Hij vertelt hoe de deer, de leefde en het leven met zijn vrouw en 2 benen. Alle dagen scoot er een vaste gast in Bient die het meer vertellen kan over zijn of haar vakgebied. Jong is dat Margrethe Graaf. Zij is directeur van Zorgbelang Friesland. En met haar zullen we het haar hoe de zorg. Achterin. Bam. Keurig. Scheenbeen erop. Goed zo. Ik zit vaak te kijken van wanneer kan ik nou eten voordat ik ga trainen. En maakt het dan nog wat uit of ik yoga doe of ga boksen? Hoe doe je het nu? Ja, meer wanneer het uitkomt met het gezin. Ja, wat? Dus ik denk er nog niet zo heel hard over na. En je kinderen gaan niet mee in je hele voedingspatroon wat je doet? Ja, maar die houden wel van dingen als gebakken aardappeltjes en zo. Alles weer hard. Margrethe Graaf, welkom. Hast je het boksen nedig naast je werk? Ja, het is toch wel zo dat ik ben zo vol in de holle bezig en met mensen kan praten. Dan is het sporten en de yoga en het boksen, dat is een mooie afwisseling om goed in balans te blijven. Kun je een agressiedrukking kwijt in boksen? Ja, maar zo volle agressie had ik net, ja. Want hoe zit een werk die voor die eruit? Dat is een heel soort vergadering, liep het mij. Ja, protten met mensen kan praten en probeer je om bepaalde processen in gang te krijgen en verbeteringsvarkoord te krijgen.
Nou, vanzelfs dat de meesten die het bij ons werkje goed hun werk doen kennen. Dus ja, een protte praten. Ja. Ja, want hier zei ze zelf van, we zijn eigenlijk de consumentenbond voor de zorg, voor de patiënten. Maar wat voor mensen zit je dan om tafel? Waar heb je dan hoe lis en vergaderingen maar en hoe probeer je dan je zaken van elkaar te krijgen? Ja, bijvoorbeeld zorgverzekerders op verschillende niveaus. Accountmanagers, maar ik met de bestuurder Diana Moonsen. De zorgaanbieders, maar zelfs ook mijn patiëntenverenigingen die lid binnen van Zorgbelang. Je bent er ook 90, hè? Ja. Een heel soort. Ja. Het is de bedoeling dat je oerskoast op de waasdie en dat dan ik die een eigen onderwerp inbrengst. Waar was het jong graag over hebben, Margreet? Nou, ik wil het graag gaan over dingen die het goed gaan in de zorg en dan speciaal in Friesland. En ook welke stemmeesken hakken in de zorg en hoe het ontwikkelt in Friesland. Want ja, just nou bijvoorbeeld bij Sionsberg, dan hebben mensen zoiets van, wat is hier aan de hand en waarom hebben wij daar geen stem meer in? Het is toch uw ziekenhuis en mensen hebben daarin ja, geen feeling meer. Krijgen met de banken of met grote voedselproducenten. En wij denken dat het tijd is om het weer om te claimen. Zorg is van ons. Ja, de zorg is van ons allen. Dus, maar hoe doe je dat dan? Nou ja, dat kan heel groot. Ik is mij in het dorp een zorgcoöperatie oprichten, maar ken ik heel lied. Bijvoorbeeld stemmen op de duim van Zorgbelang. De duim, vertel. Ja, dat is een publieksprijs en het is heel liets begonnen, maar het is nou iets groter waan. De goede initiatieven in de zorg in Friesland, die willen wij even in het licht hebben. Van nou ja, dat moet meer mensen ik doen. En nou kan echt mensen zelfs thuis met hun mobiel of met een computer kan hun stem trooien van welke van de 8 initiatieven met de duim binnen. Ja, er zijn 8 nomineren. We kiezen net alle 8 bedelen. We hebben wel een paar uitzocht. Bijvoorbeeld bij Gelieks het Serious Gaming voor ouderen. Nou, bent u er klaar voor? Ja. Komt-ie. Ze komen hierdoor in beweging, dus er zijn fysieke elementen die hierbij komen kijken, met name van de onderlichaam. En daarbij worden ze ook getest om te kijken wat de effecten daarop zijn. Ja, dus een van de nomineerden dus voor de duim. Meesten kunnen daarop stemmen. Waarom is deze nou nomineerd? Een project van de NHL? Ja, omdat het heel goed aansluit bij wat eens handig is voor ouderen om te bewegen. Maar net op een ouderwetse manier. Het is een leuke manier. Het is happy aging. Het is fun. En wij binnen de mensen mij graag watchen. En dat verhoort het net als de oud wist. Dus dan als het oud bent, dan moest ik echt de hele dag gamen. Nou ja, dat is wel mooi wezen. Ja. Een nomineerde is Matti. Wat is dat? Matti is een app op het telefoon voor bij mij een beetje verstandelijke beheiding. Dus net heel erg syndroom van Down, maar gewoon een beetje. En die heeft vaak moeite met het inschatten van sociale situaties. En Matti die vreegt hun van wat ze stoet waren in deze situatie. Dus daarom ze willen aansprutsen op hun eigen inschatting. En krijg je dan ook van Matti waarom, van wat haar oren zijn en wat ze er uitkomen als je dat doet. Daar leren ze van. Dan kunnen ze namelijk leren hoe ze in het echte leven in zo'n situatie. En werkt dat dan? Dat is mij net verteld, maar ik heb het idee van wel. Het is net samen genomineerd, dus het zal werken. Zit Friesland vol met dit soort initiatieven? Ja, daar ben ik heel trots van. En wij staan ook goed op locaties, maar nationaal... Den Haag zit ik heel veel naar Friesland werden al die nieuwe initiatieven binnen. Dus ja, dat is wel mooi. Nou, door dit vertreden hier, kist ik vernemen dat het dan helpt? Ja, zeker wel. Want het is toch mooi dat mensen er onderling over praten. Van, doe haast dat. Kan ik dat ook oornemen? Vorig jaar weer het huisartsenhospitaal. En wij vernemen nou wel dat er een protte aandacht is voor het huisartsenhospitaal. En dat er in andere regio's in Friesland ook van die dingen ontstaan. Want dat houdt in dat de...
patiënt voor de dagelijkse opname worden kind bij de huisarts? Ja, dat het dus net, als het net met thuis wezen is en ik net naar het ziekenhuis hoest, dat er dan iets tussenin is. En vooral voor mensen die het echt oud binnen, is dat soms wat fijner dan in een groot ziekenhuis. En dan na 2 dagen weer naar huis. En dan, dat is zo onrustig. Ja. En mensen wil graag in een vertrouwde liedse omjouwing met hun eigen huisarts. Want als ze dan de prijs wonen, dan is er dus meer belangstelling voor. Dat is natuurlijk goed. Is er al een soort stemt? Nou, we gaan nu 1250 stemmen, maar er kunnen altijd nog meer bij. Hoe meer stemmen, hoe meer aandacht dat het krijgt en hoe meer dat de mensen zelfs de terugslag aan kunnen. Welke mensen stemmen? Op uw website vanzelfs, dat is www.zorgbelangfriesland.nl. Ja. Dus gewoon Google je vanzelfs. Hij komt nooit in beeld, dus nou, hartstikke mooi. Ja. Dus misschien dat mensen het direct voor de televisie doen kunnen op hun mobiel of interactief. iPad. Ja. En hoe lang kunnen mensen nog stemmen? 1 week voor 1 november. En 1 november wordt er Utrecht. En dan komt het ook weer in de passen. Nou, kom je daar grif op waarom. Dank u wel voor die verhaal, Margreet. En ons de orde keer. Ja. Dit wie bient moenscoot Sjoerd Bootsma aan. We zullen het mooi hem gaan over de Friese popcultuur. Gezellig jong verder. Hey, Sjoerd. Ja. Heb jij die, wat is het?